over zorgen over toename autodiefstallen. Diefstallen van auto-onderdelen op Curaçao is de afgelopen dagen drastisch toegenomen. Elke dag treft de politie voertuigen aan die afkomstig zijn van diefstal en achtergelaten worden op verschillende plekken op Curaçao. En vaak zijn er dan allemaal auto-onderdelen weggehaald. Gisteren trof de politie 2 voertuigen aan die van diefstal afkomstig waren, allebei in Bonam. Beide voertuigen waren gestolen in de omgeving waar ze uiteindelijk zijn teruggevonden, maar zoals gezegd, er zijn allemaal onderdelen weggehaald. De politie doet een dringende oproep aan de gemeenschap om mee te helpen om voertuigdiefstal te voorkomen. Zo wordt aangeraden om het voertuig op een plek met verlichting te parkeren, een alarmsysteem te gebruiken, een stuurwielslot is ook erg handig volgens de politie en de poort van het erf af te sluiten met een ketting en een hangslot. Want, zegt de politie, daders, dieven zullen wel 2 keer nadenken voordat ze uw voertuig proberen te stelen wanneer ze merken dat hun tijd beperkt is. Dus alles wat het zeg maar vertraagt voordat iemand een auto kan stelen.